De 203.000 man drippelje van de Montpetit Achlem binnen. Welkom jetten terug het Fries Jeugdorkest. Waar komt u vandaan? Uit Utrecht. Dan helemaal naar Achlem. Ja, helemaal naar Achlem gekomen, ja. Wat verwacht u ervan? Nou, een inspirerende speech van Bill Clinton. Daar ben ik eigenlijk voor gekomen. En een leuke dag. Welkom hier in Achlem, op de conventie van Achlem. U kent misschien het verhaal, 200 jaar geleden ging Europees Draaisma samen met 39 boeren in gesprek. En zij besloten samen om geld apart te zetten voor het geval er een keer een brand zou zijn, dat zij samen de schade konden dragen. De hele dag zal er praten worden over solidariteit. Tientallen verneemde Nederlanders uit de wetenschap, cultuur, politiek en sport discussiëren hierover met de bezoekers. Weet u wel waar u heen gaat? We zitten hier heerlijk te kijken. Nou, zo te zien gaan we naar Spreeuw. Spreeuw heeft Halsema, Mak... Oh nee, wacht even. Dat is Kerk. Die heeft Wiegel van Dis, van de Hogeband, Afbrand Korstius, heel goed. In het kerken van Achlem is het schreeuwer Adriaan van Dis die het spits aanbiedt. Hij had het door het pensioen. Nou, dat heb ik klaarblijkelijk op een moment van verstandsverbijstering gemeld. Ik zal het er voor de grap even over hebben, maar ik wil vooral een beetje praten over hoe je vanuit hele kleine dingetjes in je leven je kunt voorbereiden op de toekomst. En dat verbind ik aan mijn werk. Ik schreef het in blokletters keurig tussen de lijntjes. Pensioen. En mijn ouders keken vertederd toe. We hadden thuis namelijk geen pensioen. Mijn vader was zo onverstandig geweest pas na de oorlog last van zijn hart te krijgen. En niet toen hij als soldaat in een Japans interneringskamp zat. Hij wilde meestal een boodschap maken, Jan. Dat je niet bang moet zijn en dat je je wereld niet kleiner moet maken, maar groter. En we neigen ernaar, met al die veranderingen die op ons afstormen, om onze wereld klein te maken. Het is heel mooi om Fries te praten, het is heel mooi om Friese straatnamen te hebben, maar je bent ook onderdeel van een hele grote wereld. Dus niet de luiken dicht, maar de luiken open. Ja, er zijn ook wel wat kritische geluiden. Mensen zeggen ja, de premies gaan maar omhoog. En dan Achmea pakt uit met zo'n groot duur feest. Is het gepast? Nou ja, wij vinden het zeker gepast. Het is namelijk zo, je kunt als verzekeringsmaatschappij of als bedrijf kun je bijvoorbeeld ook tv-commercials gaan inkopen of grootscheeps zeilrace rond de wereld gaan sponsoren. Dat doen we allemaal niet. Wat wij wel doen, dat geld wat andere bedrijven uitgeven aan advertising en platte reclame, dat zetten we in om de discussie met Nederland te faciliteren.